alle 36 verwonden van het busongeluk juster op de A1 bij Muiden ben we weerom in Friesland. Juster botsten 3 bussen, maar daarin meewerkers van Thuiszorg de Friese Wouden en familieleden op en noord. Ze waren op personeelsreis naar een musical in Scheveningen. Het ongeluk had grote indruk maken. Zo werd juster aan het begin van de joen duidelijk dat de meewerkers weerom komen in Friesland. Ja, we zijn enorm schrokken. We zitten in de bus, heel voor dus. Hè. Wij kunnen zelf goed komen. Maar het is een enorme schrik en je hebt zo'n leuke dag. En ja, dat is een hele andere dag worden. Hè? En we zitten vooral over onze collega's in natuurlijk, die in verschillende ziekenhuizen lezen. Hè? En dan weten we net hoe het ermee is. En nou, je wordt nog wel wat emotioneel, nou, je bekend, nou, je weet zo. Ja, dat had wel een heel grote impact gehad. Ik ben heel beschrokken. En Jo, je collega? Hoe is het met jou? Ja, ik goed. Ja. Van de schrik begaan. Ja. Je hebt zo'n mooi fort. Je bent zo mooi in de kleren. Ja. Maar dat is helaas net teruggang. Nee. Hoe maak je dit mee? Ja, dat hier leren wat ik net wil, maar het is zo. En na alle drukte de jongens is het van de morgen een stuk rustiger bij het haatkantoor van de thuiszorgorganisatie. Binnen besiekt het crisisteam in contact te komen met alle 36 slachtoffers om te vernemen hoe het maar haar gaat. Ja, wat ze vooral les van haar is pijn in de holle. Les van de moelen, les van de tosken. Sommige is een toskeruut. Dus, en een hele protestief in het lief. Dus van de klap, ja, het is heel strak zet worden en daar hebben ze wel les van. Het laatste slachtoffer is Joet ophellen uit het ziekenhuis in Amsterdam. Er wordt de komende tijd goed tasjongen op hoe het psychisch met de mensen gaat. En er is slachtofferhelp beschikbaar. En wat het personeelsreisje naar de musical aanbelangt, dat eens alles maar begon. Wie weet wel sister ik wil naar Friesland komen.